Ja, we hebben gewoon Friesland Pop Live in Drachten. Dat hebben we, dat is ook, dat werd vroeger nog georganiseerd als Freeze on Friday. Ja. Dat hebben protodien, hè? Freeze on Friday. Ja, klopt. Dat we altijd beroeken van het Grote Freeze Festival. En we wonen ook van de Vreet uit, dus dan hebben we zijn van, dat betekent iets nice. Ja. En dus alle zaaldeel, of doe je het alleen in Iduna? Nee, de Messias cafés. Iduna die verzwaardigt het gloed. Dus ik ben hartstikke blij mee. En de café de Scooter en het Nije Rockcafé Crossroads doet mij. Oké, wat leuk joh. Goed, maar Montianne, waar precies en met welke bands? In Crossroads speelt bijvoorbeeld niks. We hebben in het Draadhuis hebben we de Given Horse. Die ben ik een pick geweest. Dan hebben we vervolgens Mario Kramer, de zanger van Wavebreaker, die speelt in Café Tjach. Nou, ze zijn er nog een heel aantal bands die mij doen. Dus. Niks zeg nog of net? Ja, niks zit in de Crossroads. Die Christine Crossroads. Klopt, ja. Hartstikke leuke band, volgende week onder oren. Is dit een beetje elke jaar of vaker? In principe wordt het vaker die wel vaak in de waan. Ben ik wat ik in jou het. Dat wordt in maart. Dus daar ben we er ook met de waanden. Ja, Friesland Pop, we kennen je met als organisatie. Probeer je vol mogelijk Friese bands in de muziek te helpen natuurlijk. En hier een mooi voorbeeld van natuurlijk. Hè. Klopt, zeker. Ja. Komen er meer leuke dingen om met Friesland Pop? Ja, we zijn met de Pop Awards bezig. De kleine prijs van Friesland komt er weer nog zoals de zijde. Dus ja, de rest is geheim eigenlijk. Dus, Oké, nou dan mogen we daar maar net naar vragen. Goed joh, nog even een keer ongeveer hoe laat begint het al hier? 9 uur in Drachten. Het begint bij het Draadhuis met de Given Horse. En het eindigt met About Something in Scooters. Meer informatie op de site? En Facebook. Hartstikke mooi. Friesland Pop dus. Succes jongen. Dankjewel. Hartstikke mooi. Te gek.